Goeiedag en mooi dat je sjoggen. Ik ben hier aan de Frieske maar een verbieden om bij de IJssel maar uit te komen. Ik ben hier in Starem. Ja, of is het nog Staveren? Nou, grif dat ik dat nog uit financieel joert. Het is in elk geval simmer in Frieszoon. Wat ben we mooi voort net. Starem dus, de stad van het vrouwtje van Stavoren, die zag ik op Jild weer dat het uiteindelijk haar ondergang waard. En Starem is echt de stad van de wettersport. Maar wetter is net alleen nog om op te sporten, je kunt er vanzelfs echt op weeën. Oeh, de badkamer. Wauw. Chique badkamer, hè? Heel chic. En wat een mooi hout ik al een keer. Ja, allemaal grotendeels recycled. Weeën op een boord, hoe mooi is dat? Maar dat is al je dadelijks, want eerst meer oer Starem. En degene die me daar meer hoeft vertellen, ja, wij kunnen die beter moeten dan bij het vrouwtje. Maar ik denk dat wel Roesje haar Klaas Zwaan, want ik maak je Starem zezen, hè? Nee, dan was het absoluut geen Starem zeggen. Waarom niet? Dat zeggen wij zelf ook niet, want wij wonen in Staveren. Dat is Staatsfries en Stavoren, dat is voor de Hollanders. Precies. Het vrouwtje. Ja. Dat koe haast net oors, hè? Dat we hier mekaar moeten zoen. Nee, maar ze is maar klein en een heleboel mensen die zien er over het hoofd eigenlijk. Ja, en de meesten die hier wel komen, die aaien haar even stuk wel, want het droom zit er niet in kant. Ze glimt er helemaal over. Ja, precies. Ja, het is een pracht. Maar het blijft een mooi beeldje, hoe klein dat zo is. Ja, want waarom vind je haar zo bijzonder? Nou ja, het is helemaal staaf en daar hebben we onze naast bekend die aan te danken. Iedereen kent het vrouwtje van Stavoren. Roep op ergens Stavoren en ze zijn meteen een vrouwtje. Ja, de fontein, hè? Ja, dit is werkelijk een pracht. Een pracht. Er is wel een misverstand, want iedereen denkt dat die vis mij het vrouwtje van Stavoren te meidje had. Want ja, die vis met die ring en zo. Ja, dat is wel jammer, want die linkt hier heel snel uit. En dat is helemaal niet zo, want die vis heeft de verbinding met het water. En Saven heeft ook een verbinding met water en ze kennen beide niet zonder water. Nee, het is een soort van huwelijk, in voor- en tegenspoed. In voor- en tegenspoed, ja, dat heeft leuk bedacht. Dus dit is eigenlijk het meest romantische plakje van Staveren? Ja, dit is het meest romantische plakje. Dit is niet de romantische tijd, want dan moet wat donkerder wezen en dan moet de zon wat ondergaan. Nou, dan is die vol, dus zo romantisch is het dan ook weer net. Nou, dan ben je in het donker, dan is het zicht beperkt. Nou. Ja, dat is waar. Klaas, nergens net om, maar mijn beeld van romantiek is wat oors dan mij alle mensen die je foto's meidje. Maar dan moest het ondergaan. Oké, dat werd het motto. Dan moest het ondergaan. Het is een prachtige dij, hè? Ja, dat is geweldig. Zie je, dan gaan ze allemaal naar de huizen toe. Ja. Ik ben ondertussen onderwijs naar de Nije Sloers. Maar ze hebben hier in Staveren ook een handboogschietclub. En daar ben ik geweest. Dan zet de pielker op. En op het moment dat ik die pielker op heb, dan schuig ik naar het giel. Ik schuig naar het doel. Dan trek ik uit, maar ik bloei naar het gieltje. En dan laat ik los. Maar het is heel vreemd. Als het hem losliet, wist al dat hij hem raakt. Dat wist het al. En dan wist het ik, als het hem net raakt. En waar is de appel? De appel. Ja, die vraag die komt er eigenlijk altijd wel. Ja, maar wij mogen net op mensen een appel op een holle zetten en mensen zitten die een appel op een holle hebben. Dat sinds kort maar dat net meer. Ik ken net wachten tot mensje uiteindelijk. Het is een verslavende sport, kan ik wel zeggen. Dit is een oergevoel, ja, ik weet niet wat dat is, maar het gaat om het moment van loslaten van die pielk en dat je wist dat hij
in dat giel gaat. Dat is een sensatie. En die sensatie, ik denk dat ik het even doe. Nou ja, ik denk dat ik wel goed zitten heb. Ik denk dat dit wel een aardig resultaat is. Ja, hè? Alles in de roos. Alles in de roos. Dat is de Nijensloers, hè? Ja. Dit is de wat oudere, dat is de Wisselaar in 1966 en die is in 2014 geopend. De koning nog wel. Ook nog. En dat is dan een publieksvriendelijke sluis. Er groeit wat groen omheen en dan gaan de deuren open. En dan nou is het net of lokt Friesland al, nou, want dan ze zijn altijd benauwd om een sluis in te varen. En daar zien ze niet eens dat ze in de sluis komen. Ja, dan zitten ze er al in. Dan krijg je een haal in de vuuk. En dan kiezen ze net meer oors als gewoon Friesland in. Alleen maar Friesland Hoppakee. ervaren. De poort van Friesland. Ik moet wel zeggen, het gaat je nog aardig gemoedelijk. Meestal dan wordt er nog wel wat afskolden in zo'n sloers. De Ja, maar echtelijke ruzies worden hier uitgevochten, maar het gaat goed nou. dat gebeurt meestal op zondag. Gaat ze allemaal tegelijk naar binnen of de buiten willen. Ja. En dan komt de vrouw aan het roer. Want dan heeft ze hier de schuld, dan kan ze de schuld geven. En dan gaat het wel eens om raak. Dat is statistisch nog eens een keer onderzocht met hoeveel huwelijken dat hier stranden binnen. Ja. Maar voorlopig laten we het maar gewoon bij het mooie beeld horen. Ja. Het is de poort naar Friesland. Dit is wees dan- welkom. Wees welkom. Tegen dank voor de roenleiding, Klaas. Nou, graag heen. Gaan prutten leer toestaan. Verren. Nou, kijk eens aan. Er is toch nog wat op de een. Nou, toch nog. Hoe is het mogelijk? Ja, ik zei het al, wetter is net alleen nog om op te sporten, maar je kan er vanzelf echt heel goed op wennen. En Romke Blauw, die doet dat. Die had dit schip helemaal verbouwd. Hier is er eigenlijk ook nog mee dwaande. En ik mij alvast even binnen. Maar ja, waar is Romke, hè? Romke. Hoi! Goedemiddag. Wat een schip, hé? Ja, mooi. Ja, fantastisch. Ja. Hoe hast dit gekocht? Als een wrak? Nou ja, als een stilliggend weenskip. En nu is het weer een zielend weenskip. Maar ik binnen, want ik ben wel heel benieuwd. Ja, ik heb weer binnen. Leuk. Ja. Had je een goede waakhond van de door. Ja. Die een mooi aankomst, ja. Wauw. Nou, dit is dus de keuken. Dit hast je helemaal dien. Ja. Dit Ja. wie je nog net zo. Nee, dit is wat we van maken hebben, ja. Ja, Daar ben je nog bezig. Ik zie. ja zeker. Dit is nog het project, zeg maar. Dit is nog wat een liefst projectje, ja. Ik hoop dat we het voor de winter wat kleren hebben. Ja, Maar dat we daar wat een mooie zithoek kunnen creëren. leuk. En hier ben ik nog bezig, druk bezig, maar dan heb ik van de week even oppakt. Een televisiekast. Mooi voor het hout voor de houtkachel. Je bent wel echt een handige jongen, hè? Van alles en nog wat. Van alles en nog wat. Zit dat in de genen? Nou ja, ik denk het wel, ja. Mooi Ruud, hé. Mooi hè? Met mijn zus even maken. Echt weer? Ja, zeker. Oeh, de badkamer. Wauw, Chique badkamer hè? heel chic. En wat een mooi hout ik al een keer. Ja, allemaal grotendeels recycled. Hoe zat dat? Van onze fleren en nou ja, eigenlijk dat grotendeels. En hier in de gang, daar ben een heleboel houten meesten en in planken zegen. En daar hebben we de wandbekleding van Want je maken. bent meesterbouwers. Ja. Ja, dan is zo'n project misschien ook nog wat te doen. Ja, zeker. Dan heb je alle machines wat om Ja. goed hout te werken. Ja. En hier de master bedroom, de hè? master bedroom, ja. Zeker. Zeker Nog weten. een plakje, man. Ja, En een prutte rond, hè? hier kan Nee, ik eerst wel, wel ja. een heel tijd in Weenbloemen, ja. En in de toekomst misschien wel een hoorgrootschip, no? Je weet het net. Ja, hallo. We zijn eindelijk klaar, want hoe lang Ja. denk je dat ze nog niet nedergast? Nou, ja. Even voor de winter wil ik het wel kleren. Dan is het wel kleren. Ja. Nou, dan is die wel echt een baasplakje, jongen. Ja, dan hoef ik die vanzelf niet te vertellen, dat wist zelf ik wel. Nee. En ik heb prutte rond er nog binnen. Hè? Ja, alles een beetje wat beetje verhegen, maar nog wel dat mooi lieket van buiten nou. Dus ja, dat reed ja, nog geen beeldruimte. Ja. Ja. Nou, ik wens jullie nog een soort succes onder de winter. Ik hoop dat het dan al is. Ja, En dan wel lekker op paard met je Ja. aan, lekker zielen. dat komt wel goed met een hele vriendengroep, ja. Dat denk ik ook wel, ja. En dank u wel dat ik even binnen mocht. Geen dank. Wat een heerlijke dag in Starum, of Staveren, wat jou willen.
Ik zie al, daar ben je mensen nu voorwest. Hier ken er mooi bij. Simmer in Friesland, in Staren. Morgen ben we er net, want dan mij twee een plak van de PC. Tom is die wel weer, dan zitten we op een lemmer.